Nou, het is een lekker drukke boel er op dat parkfeest, maar wie zijn die mensen nou eigenlijk? Dat ga ik samen met het Limburgs Museum voor jullie uitzoeken. Ik ben een enorme muziekliefhebber. Dat ben ik, ja. Eigenlijk al vanaf jongs af aan altijd muziek. Mijn vader luisterde veel muziek. Van mijn neef kregen we vroeger altijd bandjes met echt van die voorbespeelde bandjes met muziekselecties. Dus mijn muzieksmaak ook wel ontstaan. Mijn broer een grote muziekliefhebber, dus altijd met muziek bezig geweest. Nooit gemaakt, maar wel altijd de muziek geluisterd en gekocht. Ik speel geen instrument, maar daar heb ik nooit het geduld voor gehad, ook nooit mee begonnen. Ik vind het vooral leuk om muziek te verzamelen en te luisteren. Ja. Sommige mensen kom je maar 1 keer per jaar tegen en dat is op het Zomerparkfeest. En dat is soms wel lastig, want dan wil je en iemand weer spreken, maar je wil eigenlijk ook weer liefst toch weer naar die band toe, want ja, die wil je ook weer zien. Dus. En hier staan we bij onze identiteitsstapel en dan gaan we eens kijken wat jij nog meer bent dan alleen Zomerparkfeestganger. Maar ik ben eigenlijk wel heel benieuwd van wat betekent het Zomerparkfeest nou voor jou? Mag je gewoon lekker even draaien? Ja, kijk, het is een traditie. Hè? We gaan ieder jaar naartoe en ik wil er gewoon bij zijn, want het is gewoon, ja, het Zomerparkfeest, daar wil je gewoon bij zijn. Dus ik wil er gewoon bij zijn. Ja. Het is verrassend, inderdaad. Dus ieder jaar, zolang ik me kan herinneren, zijn er bandjes waar je helemaal niet van gehoord hebt en ga je luisteren en denk je, dit is echt te gek, dit was nooit gedacht, maar dit was het mooiste optreden van het Zomerparkfeest. Dus dat, vanzelfsprekend, ja, dat is traditie. Ja. Muziek, ja, het is vooral voor mij vooral muziek. Ja. Het is natuurlijk de laatste jaren veel meer geworden, dus ook de theater en wetenschap. Daar pik ik ook wel dingetjes uit die leuk zijn. Maar voor mij is het toch met name de muziek waar ik voor ga. Die muziek, dat is dus ook heel erg belangrijk. Maar dan wil ik eigenlijk wel eens weten welke soort muziek. Die hebben we hier staan. Ja. Ik ben wel heel benieuwd. Wat is dan jouw keus? Eens kijken hoor. R&B, blues, rock, blaasmuziek, folk, dance. Nou ja, als ik hier moet kiezen is het toch naar folk waar ik dan het dichtste bij... waar ik dan het meeste naartoe zou gaan, rock en dat is misschien indie, dat luister ik dan ook wel. Vind ik ook dat is ook wel heel tof. Maar echt rock, ja, daar hou ik wel minder mee, maar dat zie ik ook niet zo heel veel. Dat is toch meer een bepaald genre. Ja. Rock misschien is dan wel, anderen noemen het misschien rock. Ja. Dus dan zou het, folk zou het dan zijn. Ja. Ja, leuk. Ja. Nou, we hebben in ieder geval een beetje een beeld van jou gekregen. Hè? Ik ben ook wel benieuwd hoe de wetenschap nou tegen jou aankijkt. Dus wie is volgens de wetenschap Vincent Tabbers? Oké. Daar ga ik even wat voor pakken. Ja. Zo, Vincent. Zeg maar eens A. Kijk, een lapjas aan. Ja, zeker. Want ik weet niet, tegen Heb ik nog eventuele heel spetters. vaak gedragen. Kijk, mag je even je mond open doen? Ga ik even bij jou binnen roeren. Misschien eerste keer deze ervaring? Oh, sorry. Misschien lastig praten. Dat is weer de tandarts, hè? Ja, de eerste keer dat ik naar een DNA-monster bij mij is gedaan. Ja, leuk. Wat hoop je of wat verwacht je of waar ben je misschien wel bang voor? Ik ben vooral nieuwsgierig. Ja. Ik ben niet bang. Kijk, de geschiedenis ligt achter je, dus dat heeft je deels gevormd, met name in je DNA. Ja. Ik ben daar niet bang voor. Nee, ik ben wel nieuwsgierig van uit welke hoek kom ik. Hè? Ik weet natuurlijk zelf de korte lijnen, hè, tot een paar generaties terug, hè, tot 1600 of zo, weet ik ongeveer wel. Ja. Maar dat is natuurlijk de lange... Echt in je DNA? Precies. Ja, ik ben ook heel erg benieuwd. En ben jij nou ook benieuwd naar het DNA van Vincent en waar die nou echt, deze muziekliefhebber, waar die nou vandaan komt? Kom dan naar het Limburgs Museum dit najaar, naar het DNA van Limburg. En dan zien we de uitslag van de DNA-test. Vincent, dankjewel. Graag gedaan.